We werken met z'n allen keihard om brood op de plank te krijgen. Maar daar krijgen we niet altijd evenveel waardering voor. Daarom brengt dichter Reinier Dichtwater van der Veer een poëtische ode aan de hardwerkende medemens. Vandaag gaat hij langs bij de servicechauffeurs van Dixies. Bij een gedicht voor de medewerkers van de mobiele toiletten denk ik aan het feit dat wij het als vanzelfsprekend beschouwen dat we ze kunnen gebruiken. Hoi, goedemiddag. Goedemiddag Reinier, hey. Welkom. Ik kom voor de ode. Kom verder. Dank je. Maar waar we niet bij stilstaan is dat er mensen van vlees en bloed elke dag bezig zijn met het schoonmaken daarvan. Zo, middag mannen. Goedemiddag. Ik heb Reinier meegenomen voor man bij het hond. Die is hier niet zomaar, maar die is hier met een ode om jullie in het zonnetje te zetten. Kom jullie even mee naar buiten? Ja! Kom al, vooruit. Kom Dirk, Harry. Kom op de oude jongen. Ja, op de oude jongen. Wat vanavond gebeurt er dan? Ja, dan moeten we op een rijtje staan zo. Ja. Hoppa. Goed gek. Rijen breed staan hier cabines. Plastic, bruin en blauw van kleur. Simpel lijkend op het oog, maar met een doordacht interieur. Hier, op dit depot, voor verplaatsbare toiletten, maakt men met hoge nood in zeer rap tempo korte metten. Want als je moet, dan moet je. En het is dankzij jullie dat het kan en mag. Op Pinkpop en op Noorderslag, op Carnaval en Koningsdag. Dankzij jullie kunnen stratenmakers elk gewenst moment naar de wc. En dankzij jullie gaat naar Lowlands ook de douchegel gewoon mee. En ik denk niet dat we beseffen wat er daarna achter de schermen hier gebeurt. Jullie maken hier weer spik en span wat door een ander is besmeurd. En dat is zwaar en in alle eerlijkheid soms smerig werk, waar weinig mensen zich aan wagen. Maar jullie doen het elke dag, zonder morren, zonder klagen. En daarvoor heb ik diep respect. En met mij heel veel mensen meer. Bedankt voor wat jullie hier doen. Voor jullie spreken is een eer. Supertje. Het gaat toch over poep en plas. En dan is het gelijk de neus om neusdicht. Dat het smerig is en vies. Dan gaan ze bijna over hun nek. Achter de schermen, de mensen weten niet wat dan gebeurt. Maar ondertussen maken wij die dingen weer helemaal spik en span. Een beetje waardering, dat kan geen kwaad. Dat is alles wel netjes wat hij zei. Dan mis je wel vaak. Prachtig gedicht, mooi geschreven jongen. Dankjewel. Ja, dankjewel, mooi geschreven. Yes, jullie bedankt. Bedankt Reinier. Bedankt Reinier en de laatste zin was het mooiste. Yes? Ja. Oké, jullie bedankt. Ja.